de smeltende zee stijgt snel. Tegels helpen niet, planten helpen wel. Gemeente Os. Waterrek. De Elzenhoek. Waterrek. De Nieuwe Link. Waterrek. En als je niet gelooft, heb je water in je hoofd. De Elzenhoek is leuk, want er zijn veel dieren. We kunnen dieren helpen op verschillende manieren. Hang in je tuin door een hotel. Ook vogelhuisjes helpen wel. Gemeente Os. Waterrek. De Elzenhoek. Waterrek. De Nieuwe Link. Waterrek.